Wraksel en komboppen in Dissebiend. De wrakseling van sporthelden en failliete winkelketens in de mediarubriek van Wietse Visser. Ja, een wrakseling in het leven, maar toch positiviteit om eermje. Dat is het woordskip van actrice Klaasje Posma. Goeie, dit is Biend op de dag dat de jungle van Calais inzet wordt van de strijd tussen Frankrijk en Engeland. Une sortie de l'Union européenne serait très lourde de conséquences pour le Royaume-Uni. C'est le message qu'a voulu faire passer Emmanuel Macron, le ministre français de l'économie, dans une interview au Financial Times le jour du sommet franco-britannique. Il a notamment laissé entendre qu'en cas de Brexit, la France cesserait de retenir les migrants à Calais. Ja, ik praat erover met Remco de Melker, commercieel manager van het transportbedrijf Veenstra Frietom in Heeg. En ik als chauffeur. Jim rieden als jenigen eigenlijk nog een paar Friese bedrijven nog op Calais. Daar kom je hem nog een soort. Ja. En je zegt nou dat dat tentenkamp en de vlechtelingen is een soort van speelbal tussen Frankrijk en Engeland. Begrijp je dat ze uit knokken? Nee? Nou ja, het is wel een duidelijk signaal wat Frankrijk uitjouwt richting Engeland. Engeland heeft nou de vrijheid om de tunnel aan de kant van Frankrijk te beschermen tegen de toevlucht van vluchtelingen. Ja. Maar ik denk wel dat het een helder, maar ik denk wel goed signaal van Frankrijk is om te aan dat Engeland net zonder meer de EU verlaten moet. Oké, dat vind je wel positief. Ja, waarom vind je absoluut. Dat? Nou, ik denk dat het juist een enorme toegevoegde waarde is voor uw eigen economie om het vrije verkeer van personen en goederen te hebben. Ja, maar het is dan een beetje wrang, hè? Want ze komen elkaar eigenlijk de vluchtelingen daar. Ja. Engeland wil ze net, hè? Dus we stappen uit de EU. Nou ja. We zullen even zien naar het werk wat Jim daar doet, want dat is denk ik het belangrijkste. Jim rieden van een peer. Je bent nog maar een paar Friese bedrijven die het rieden op Calais. Jim doet dat wel. Hoe zit dat? Nou goed, wij zijn een internationaal opererende logistieke dienstverlener. Heel Europa, of eigenlijk de hele wereld is een speelveld. Dus in de fysieke uitvoering van transport is Frankrijk voor ons een verschrikkelijk belangrijk land. Want hoe vaak ga je hem erheen in de week? Nou, we gaan tussen de 60 en 70 keer in de week naar Frankrijk. Maar deelladingen, dus in de week is het aantal zendingen wat wij naar Frankrijk brengen ongeveer 400. En ja, daarbij kan je net in of meerdere plekken in Nederland uitsluiten. Nee, want Calais, dat is belangrijk voor je? Ja, Calais is uiteraard een hele belangrijke stad voor Frankrijk. Ik de poort naar Engeland, net alleen voor de vluchtelingen, maar sowieso voor het internationale vrachtverkeer. Dus ja, Calais is daarin absoluut een stad die je onwarm blijft. Maar een heel soort bedrijven willen daar net heen. We kunnen even zien waarom. Dan wordt het wel gauw duidelijk. Nou ja, dit is dat tentenkamp in, wat we zeggen. Ja. En, nou, dat wordt nou ontrommen. Dus ze rennen nou eigenlijk vrij op stritten om. En dan zorgen we aanspeelden. En dan kun je misschien wel even omschreeuwen. Want dat maakt je chauffeurs van jou ook mooi. Ja. Dit. Ja, zeker. Ja, absoluut. Dit zijn dus dagelijkse praktijken van vluchtelingen die er in principe kosten nog moeten sparen om Engeland te bereiken. In dit geval gaan ze dan nog via de dwarren erin. Wij rijden steeds meer met versluiten auto's, dat de dwarren net meer op kennen. Maar goed, in het verkeer in Engeland is het zelfs dat ze net verschuwen om via het dak een auto in te komen. Het is krijg alsof als mieren. Ja, absoluut. Wat is het commentaar voor chauffeurs dan? Wat zeggen ze die daar oer? Nou ja, goed. Je probeert natuurlijk sowieso te vermijden dat je in die omstandigheid komt. Dus wij mogen gelukkig prijzen dat het dus tot nota in deze hoedanigheid net elkaar is. Dat is gewoon puur geluk, want als je in die file rieden, dan ben je toch de pisang? Ja, tuurlijk, uiteraard. Dat is aan de ene kant geluk, maar aan de andere kant is het verlezen van je routes. De route Calais die biedt voldoende alternatieven, of er zijn voldoende alternatieven om Engeland te bereiken. En dat juist ik wil dat er meer druk komt op het Engeland-verkeer via Rotterdam bijvoorbeeld. Ja. Maar je komt er net alleen nog om met die trein te gaan, nee. Maar ik gewoon om dit te lossen, toch? Ja, klopt. Maar goed, dit soort omstandigheden, dit soort situaties, die vinden wel hoofdzakelijk plak daar waar de auto's in de wacht zien voor de overtocht naar Engeland. Ja. Maar de hele route naar Calais, Oostende, Duinkerke en dan richting Calais. Dat is eigenlijk gewoon net verantwoord meer om voor chauffeurs daar onachtzien te gaan. En nu chauffeurs maak je dat ik daadwerkelijk mooi, stel je voor dat het noodzakelijk is,
dat je de volgende maand dus ontdekken dat je visitehand hebt. Ja. Is dat wel eens gebeurd? Dat is bij je zitten? Ja, dat is wel eens gebeurd. Wat vind je dan dat je de laadbak hier door? Nou, het is dus één keer de oerkaam dat we dus zien hebben dat er dus 's nachts vluchtelingen in de auto was binnen. Ze binnen om een of andere reden hebben ze de laadbak weer verlitten. Dus bij het aankomst op het losadres in Frankrijk weer de auto leeg. Maar goed, in die nacht merkte je gewoon dat die vluchtelingen uiteraard ergens hun behoeftes dwam hadden. En dit speelt zich al helemaal in de beginfase van deze situatie. En mooie grondstoffen als lading. Maar dat betekent wel dat je, of de grondstoffen, metaalproducten. Ja, wat ik geloof met levensmiddelen, dan is het voor alle kaaskreun. Ja, absoluut. Absoluut. Je leest de berichten wel dat er enorm veel levensmiddelen inmiddels zich kunnen worden om deze redenen. Ja. Nou, wat wij die in hebben is daarom mooie verladen zich in gesprek te gaan. Van, goh, wat kunnen wij ondernemen om te voorkomen dat je in die situatie komt. Overnachtingsverboden in een straal van 150 kilometer om Calais heen is een voorbeeld daarvan. Dus de chauffeurs sliepen net vlakbij Calais? Nee. Maar als we nou zorgen naar de tentenkamp zien, dat werd oprijden en er is een heel soort drukte tussen die twee landen. Wat voor gevolg kan het hebben? Mensen al die vrij omstappen. Die vluchtelingenkampen die worden dus nou oprijden. Maar goed, het zijn wel zo'n duizend vluchtelingen die op straat zetten worden. Ja. Waar wellicht voor een deel wel een alternatief wordt in de vorm van barakken. Maar ze gaan uiteraard op zoek naar hun eigen orenroutes. Ja. Dus de enorme toename van controles op het dik in Frankrijk, die verlezen zich naar België bijvoorbeeld. Ja, daar is ook een bijna zero-tolerance beleid nou op de route van Duinkerken naar Zeebrugge. Kan je die net identificeren, dan is het onherroepelijk terug naar Frankrijk. En de kerst is snel die ik net uitkomen zonder uiteindelijk een controle in te komen. Nee, dus het wordt eigenlijk heel lang voordat van 10 jaar lang uit de oren is. Nou ja, goed, dat is het grootste risico wat er nou is. Het gaat door heel Europa heen of vanzelf. Dat is dus inderdaad meer grenscontroles krijgt en dat er gewoon al landen binnen. Een voorbeeld daarvan is Oostenrijk. Waarbij auto's gewoon een uur langer doorgaan om zijn land te passeren. Puur omdat die controles versterkt binnen. En dat schijnt miljarden te kosten. Ja, als je 140.000 internationale transportbewegingen daags. Nou, als dat troslaast, dan komt ze op 3-4 miljard op jaarbasis te landen. Die alle jaren over vertraagd worden zo'n. Oké, nou, soort wie ziet in de wijze waarop je hem dit oppakken. Ja, dankjewel. Okay. Ja, aanstaan zorgen wij op Skielge. Hoe de Duitsers het bunkercomplex verdienen een chin onvallen van allieerde vliegtuigen. En we blijven eigenlijk wat in die oorlogssfeer, want actrice Klaasje Posma die toert terug de provincie met haar vaststelling Life is Beautiful. En dit gaat over de Joodse pianiste Alice Herz-Sommer. Zij overleefde een concentratiekamp en waard maar liefst 110 jaar. Bach ist God. Dat zei Alice Herz-Sommer, een Joodse vrouw, een concertpianiste, die dankzij haar pianospelen het concentratiekamp overleefde. I know about the bad. I know. Ja, Klaasje, dit stuk Life is Beautiful. Hè? Dat gaat over, ik al maak je vreselijke dingen, maar als je positief bent, kun je mooi in het leven staan. Wij hebben toen gezegd van, misschien is het wel aardig om voor Bient mensen op te zoeken die het inspireren, die het zulke verhaal mooi maken. Hè? En die trok in, positiviteit dus. En ja, dan komen we uit bij Roos Derks. Dat is een vrouw, daar is al bij op visite geweest, in de 80. Ja. Op het Jereveen, wat is haar verhaal? Ja, Roos Derks, we kwamen daar, ik wist het net, dus ik kwam aan bos bloemen en ik kwam met sneeuwklokjes. Ik denk van de kwetsbaarheid en de kracht van zijn sneeuwklokje, dat met Roos wezen. En een hele kwieke vrouw, ze is 83 en nou bij de hand en heel positief is ze. En ik vertelde haar, ik wil graag weten hoe zij dat deed. Nou, want wat is haar verhaal? Nou, zij had de oorlog meemaken. Toen was ze een jochen. En haar hart, wie communist, die is oppakt. Die zit in het verzet. Dus die werd eerst oppakt. En een jaar later haar mem, waar ik oppakt. En zij weer de oudste van 3 famkes. Zij was een jochen, haar zusje wie 8. En ze hier nog een zusje van 4 of 5. En die ben heel langer de oorlog maken. En daar weer Roos eigenlijk degene. Ja, ze zei, wij vonden... Ja, we zitten, er weer een bovenbuurvrouw die zo wat op hun passen, maar dat wie ik net echt een succes.
Dus ja, zij ben daar gewoon terug skarrelen. En Roos weer een beetje de opposter. Ja. En ze mochten iets eerder uit squallen wij. Om haar zusje van Fjouwer uit de bewaarskwallen te halen. Want die rekken dan in paniek. Ja. Als Roos er net weer. En ze had die ben dat oorlibben. Ze gingen naar de gaarkeuken. Daar kregen ze dan wat eten. En daar jerden ze dan. Ik wil dat je naar de boer daar gewoon om eten. Dus al die verhalen die vertelden ze. Dus we hadden... Ja, je hebt de West, hè? Ja. Want we kennen even nog haar Sjen. Ja. Mooi in een dialoog Ja. over dit verhaal. Ja. Weet u nog was het huilen de hele dag? Je vader en moeder waren weg? Nee? Nee, helemaal niet. Daar herinner ik me niks van. Nee. Weet je wat het is? Ik denk dat wat je als kind overkomt, dat je dat gewoon vindt. Zo is het nou eenmaal. Als meisjes, het karakter van de verschillende je zusjes was heel verschillend. Ja, mijn jongste zusje heeft zich toen heel erg aan mij vastgeklampt. Ja. Want eerst was vader weg, toen was moeder weg. En nou was ik de oudste, dus ik was aan de beurt. Alice liet nooit zien aan Rafi dat ze bang is. Ze zei, wenn een kind, ze sliepen op een groen stiefje in elkaar aan, wenn een kind dicht bij zijn moeder is, had geen angst. Toen je moeder terugkwam, toen waren jullie opeens weer een gezin of geen gezin? Ja, jullie woonden weer met z'n vieren toen? Ik vond het zo raar, scharminkel. Ja. En ik vond het ook niet aardig. Nee. Je had helemaal geen band. Nee, ik voelde niks. Het was ook niet omhelzen of zo. Of, ook van haar uit niet. Nee. Maar zij was natuurlijk ook... God, ja, wat wil je nou? Ja. Hè? Dat was natuurlijk vreselijk. Ja. Ja, een heel apart verhaal. Dan kom je weer om, je voor de band zwaar, komt je mem en dan klikt dat dus kennelijk net. Nee. En nou ja, ze maakt dan op een gegeven moment een karmaatje als vrouw van hoe ga ik verder? Ja. En hoe kies ik voor mijn eigen geluk? Hoe gaat dat dan? Want haar hart is net waarom kwam, maar haar mem dus toen vol. Maar de famkes, die zusjes, die klitten meer aan Roos. Ja, die hield de leiding wat handen, zei. En op een gegeven ogenblik dan komen ze in een dorpje waar ze behoorlijk gelovig binnen. Zij weer communistisch. En ze zei wat het ergste eigenlijk weer misschien wel na de oorlog, dat je outcast bent. Oh ja? Ja, ze zei dat en dat zei Alice ik, toen die waarom kwam in Praag, daar jaren ze net meer bij en ze woonden die mensen helemaal net. En waar hadden ze dan de kracht hebben om Wolver het leven te pakken? Ja, nou, uiteindelijk is Roos, maar 15 jaar is de doorgegaan. En die is in de verpleging gegaan, die had en later is studeren gegaan, psychiatrie, en later is in de rechten gegaan. Dus zij had echt op een gegeven ogenblik voor haarzelf gekozen. Ja. En de zusjes ben bij haar mem bleven. En de mem die ik net echt de mem, ja, die hier natuurlijk zoveel mooi maken, houdt ik wel extra soort van Molly, om het zo maar te zeggen. Dus Roos heeft voor haarzelf gekozen en die is... en had ik een heel leven leid als haar zusjes, daar toch? Die heeft een heel leven leid. Zullen we even zien nou wat ze er zelf wil vertellen? Ja. Want u bent later getrouwd. Ja, ik ben getrouwd. Ja, maar heel daar heb ik gelukkig? het. Ja, ik heb een heel gelukkig huwelijk gehad. Ja, dit zonder meer bijzonder. Ja. Echt bijzonder. En misschien heeft mij dat ook wel geholpen om in mijn leven een zekere stabiliteit te krijgen. Ja. Want alles wat je dan niet verwerkt hebt, kon je dat dan later delen met uw man? Nooit over. Dingen gaan... We praten er niet over. Nee. I never talk about the Holocaust, never. Never. Ach, als alles gewoon is, hè. Ja. Er is niks bijzonders, maar je bent gewoon aan het leven. Ja. Dat je dan niet weet hoe gelukkig je bent. Dat weet je niet. Nee, precies. Je gaat, dat weet je pas achteraf. Ja. Zo ben je geboren. Ja. It depends on me if life is good or not. On me, not on life. On me. Pas als je weet dat je nergens iets van te verwachten hebt, dan gaat het leven meevallen. Dan wordt het leuk. Ja, is dat nou het boodschap wat je dan meeneemt, naar zo'n peteer? Ja, en ze leeft dus ook heel erg in het nou, hè. En ik werd ze nou wennet, ze is nog langer, haar man is overleden. Dan zei ik wel soms, dan heb ik ooit net zo volle zin om ergens om mooi te doen. Maar ik doe het toch. Want ze zei, dan kom ik weer thuis. En dan denk ik, oh, wat ben ik gelukkig. Ik ben weer thuis en dit vind ik mooi. Maar ook die dingen net ondernemen. Ze studeert filosofie, krijgt het alles. Ze is echt nieuwsgierig naar het leven. En daar in het gebouw, daar doet ze ook onder dingen mooi. Daar regelt ze dingen mooi. Dus ze is een vrouw, ja, en ze heeft humor.
Dus en dat hier alles ik denk, als je humor, dan kan je de boel wat relativeren. En discipline, ze neemt het. Het is eigenlijk heel gewoon, zei ze. En het gewone is heel bijzonder. Ja, mooi. Nou, ik ken het wachten op al die orenmensen die nog voorbij komen, want dit doen we vaker, hè? Dit is een documentaire wurg, zo'n vrouw, ja. Die onzet die komt hier in binnen. Bedankt. Ja, ze saffelen te vertellen. Tot de volgende keer. Ja, oké. Oké, Joert, dan zorgen we voor de laatste keer in de duin van Skielge. Want een van de 60 vrijwilligers die daar de bunkers opknappen, dat is Hille. En hij heeft het complex met het luchtlocht alweer geskut. Goh, wat wordt. Het hij adopteerd als zijn persoonlijke bunker. Zondag hier, na de Tweede Wereldoorlog, liggen er nog hield die grote betonnen kolossen in het duin van Skielge. Een grutpad jet bij de Tigerstelling. Een bunkercomplex van de Duitse Luftwaffe die de luchtboppen het water afspeurde met een radar op zoek naar allieerde bommenwerpers. 4 bunkers binnen iepen van publiek. We staan bij wat wij in de volksmond heet de sleutelbunker. Dat is een luchtafweerbunker. Een unieke bunker, er zijn er maar 2 van in Nederland. Hier stond een kanon bovenop, waarschijnlijk een 3,7 centimeter kanon met 4 lopen. En die was tegen aanvallen met laag inkomende vliegtuigen die hier de stelling aan zouden vallen. Het afweergeskut van deze bunker is maar 1 keer echt in actie geweest. Het verhaal gaat dat er doe een Duitse jagerdeelhelle is. Hier staat de baas van de bunker, de commandant, oftewel in Duits de Zugführer. Die had dus de leiding over deze bunker, maar ook over de andere luchtafweer hier op de Tigerstelling. De oorlogsjaren vielen hier dichtbij. Een brief en een foto van een familie uit Mannheim binnen nog te zien op het bureau. Het contrast met de wapens en het uniform in de kast kan haast net groter. Ja, dat is Adolf. En is een enkele keren mensen die dat best wel naar vinden om naar die man te kijken. Hij heeft natuurlijk wel wat op zijn geweten. Maar in die Duitse bunkers hing hij altijd aan de muur. Dus altijd een portret van de baas. Nou, je zit al heel wat uurtjes van mij in. Ik heb hier heel veel aan gedaan en ik vind het ook leuk om hem weer zoveel mogelijk in te richten. Zoals het ongeveer geweest is in de Tweede Wereldoorlog. Schiet mooi op als straks de bedden klaar zijn. Moeten nog een paar dode Duitsers. De beiden moeten hier komen. Dit weer de wen- en slierkamer van 9 Duitse soldaten. Eten, drinken, wachtrennen en sliepen. Sa onder de groen, zonder het lucht van boeten, mat de verveling haast vol taslijn hebben. De enigste aanleiding kwam van het soldatenbladje Signaal. Somtijden waren er luisteren naar de radio. Deze Führung te behalten, waarzunemen en niet eraf te gaan. Als klein jongetje zaten we hier altijd in de bunkers. Bunkers waren geheimzinnig en spannend. Wij hadden geen iPad. Wij hadden bunkers, dat is veel mooier. En je hoopte natuurlijk altijd dat je ergens een Duits geweer zou vinden. Of een Duitse pistool. Nou, het enige wat wij hier gevonden hebben was puin, zand, gaas en prikkeldraad. Maar ja, we hebben hier nog 70 bunkers, dus we kunnen nog wel een paar jaar doorgraven. Ja, en wil je uitriegen hoe de bunkers op Skielge nog eens even waarom zien, dan kan dat op omroepfriesland.nl. Nou naar de mediarubriek. Wietse, welkom. Man van de maand, hè, beginnen we dan maar. Beginnen we daarbij. Waar voel op in februari? Ja, nou, er voel een zweet op deze keer. Mij voel een zweet op. En voor mijn naam, door social media ben ik erachter gekomen. Maar ik wil even beginnen om hem even in beeld te zien. En ik denk, dan hij wil even vertellen waarom het zo zweet, een hele bekende zweet. Wherever I go, people recognize me. Call my name. Cheer for me. But there are names no one cheers for. Carmen, Rahma, Antoine. If I could, I would write every single name on my body. But there are 805 million people suffering from hunger in the world today. Too many of them are children. I have supporters all over the world.
Beginning today, I want this support to go to the people who really need it. Slaat dan. Ja, ik krijg er wel piekenvel van als ik het zo zie. Ik zie het is echt, ja. Maar nee, omdat hij is natuurlijk een geweldige voetballer. Ik bedoel, doet al die hele onverwachte dingen. Maar hij heeft bij hem toch het beeld van, het is zo'n stoere voetballer die zich zijn oren tatoeëren had. En zich van de hele wereld niks onloedt en vooral maar respect houden. Ja, dat bad een trapen die nu en dan shirt zijn filmpje en het is van bliksem. Er is een hele orenkant aan, want het is nogal wat om die lief te tatoeëren, mijn namen, vooral die erbij, die in de verdrukking zitten. Ja. En elke keer dat er nog een doelpunt maakt en hij loopt zijn shirt uit, krijgt hij het gevoel, ja, hij is net alleen van zichzelf bezig, maar echt voor een hele grote oren. En ik denk van, dat jouw plotseling een heel oud beeld van zijn man. Ja, en dan vraag ik me af, slaat dan leuk, maar het Cambuur, maar via de film kocht, toch de Friese link? Nee, die wie mooi geweest, maar god waar weet, in het kader van culturele haat zit, ben je er misschien wat zet door om hem jullie een spelen te letten. Maar nee. Maar die vraag is natuurlijk wel even van, hier in Friesland had natuurlijk topsporters. En nou, om een peer te nemen, een Epke, die had echt dat gevoel van dat er heel benaderbaar is. Maar een Sven, bijvoorbeeld Sven Kramer, die richt het zich helemaal op het reetrieden en op het kampioen worden. En sluit zich verder eigenlijk heel, althans voor de boetenwereld, voor andere dingen die het in de wereld spelen. Dat komt echt net op het Free Sport Gala, puur omdat hij zich op het sport concentreren wil. En daar had ze nou nog wel het gevoel van, toen jongen, er is echt meer in de wereld dan alleen maar medailles winnen. En daar staat kist, dat weten we nou wel. Okay. Dus let hij wat meer zin en tatoeëren misschien net, maar oké. Let hij wat meer zien. Dat is de orenkant. Hè. Er is topsport en er is de wereld. Okay. En ik kan me heel goed voorstellen dat die concentreren was op topsport. Maar op een gegeven moment komt het nevens mij ook op een leeftijd dat je denkt van, daar ben ik horen. Oké. Vergeet nou de gebeurtenis van de man. Ja, en daar ik weer even beeld. Zullen we maar even zien? Ja. Zo, lekker op de notebook. Pap. Super sexy machientje. DVD, top. Ik heb hem zelf ook. Wereldcamera, digitale spiegelreflex. Ik heb hem zelf ook. Kabeltje prik-prak uit je computer op het dingetje. Ik heb hem zelf ook. Ja, leuk. Topapparaatje. Nieuwe bandjes eronder. Ik heb hem zelf ook. Een vraagje. Hebben jullie misschien takelauto's? Nee. Takelauto? Ja, 2 filmpjes waar u blikt, dat is net altijd even leuk helpen als het naar een winkeltag is. En dat is nou precies wat alle webshops in de oude jaren steeds zijn. Jongens, net naar de winkeltag en lekker achter een computer zitten en keep je het via de computer. Nou, dan kun je alle namen wel nemen van Bolcom en Coolblue en Weekamp. En wat is nou het geval? Daardoor is de binnenstad had het moeilijk krijgen. Nou, we kennen alle merken wel die de oude weekend weer omvallen binnen, of 3 om te vallen. En wat gebeurt er nou? De webshops die beginnen al die winkels in de stad. En dat bewijst in feite dat het keerpje achter de computer actiebeperkingen had. Nou, dat weten we al wel, want natuurlijk uit economische motieven geen mensen of geen bedrijven weer in de stad bezig. Maar het betekent ook dat er uiteindelijk toch wel een direct contact had tussen de klant en de verkeerper. En ik denk dat ze hebben heel lang erop van toch alles via internet. En het is juist nou toch wel weer een chinbeweging door de mensen zelf. Oké, helder. Sluit af. De column. De column, deze keer heb ik hem Romte neemt. Dus Romte. Vrede, geluk, vooruitzicht. Het is maar correct, weet in wie het. Die van mij stie in Ljouwert, in de Bernhard Sveerstritten. Letter de Ibestritten. En thuis wie een veilige haven. Die weer romte om te batsjen, te leren, te tinken, te praten en te luisteren. Mem konden wel eens fel uit de hoeken komen, hoe die Duitsers. Maar hij vond het een wonder dat er soks als de EG ontstie. Duitsers en Fransen te jaren, iepen grenzen, prachtig. En hij hier net in zijn rijbewijs. Vakanties waren een Europees feestje. Eerst maar hij de mem en letter zelfs. Denemarken, Frankrijk, Italië, Griekenland, België, Oostenrijk. Het koers samen. En samen betaal je maar euro's die je de morgen tappen mocht. Voor hij bleun het een wonder. Voor mij waren het gewoon. Maar voor u ben? Brussel kreeg een negatieve klank. Eerst als bureaucratisch bolwerk en zo'n Bataclan Parijs als brandkern van terrorisme.
En of vluchtelingen uit Syrië in Europa een veilig plakziekje, creëert die ongelukkige mix van migratie, jihadterrorisme en besluitloze bureaucratie een angst die het nije morgen maakt. Die Europa weer omdreigen te smieten tot een apathische bollebak van nationaal eigenbelang. En wat op zo'n moment Europees leiderschap toont en zegt wie schaffen das, wordt als naïef in de hoeken zet. Naïef omdat de Europese angst groter liekt als haar leeuwen in de kracht van onze rieke democratie. Democratie die romte jouwt om te watchen, te leren, te denken, te praten en te luisteren. Romte om haar eigen grijzen heen te zien. En romte om een oor romte te jan. Werden wie hekstiet. Wietse, tegen dank. Je meek tegen dank. Dit wie bent, jou dank voor het zien en ontnodig keer. Mooi jong verder. Ja, daar ben ik weer, want het is haast weer weekend. En dus morgen tijd voor Bean Sport. Mooi de Cambuur-trainer Marcel Keizer en 2 oud-ploegenoten. Richard Elzinga en Lodi Roembiak. Ken je hem ze nog? Kak. Ik wel.